Ja, Rob was mijn beste kameraad, mag ik zeggen. Mijn buurman. We vertelden veel tegen elkaar. Leuke dingen, minder leuke dingen. Rob Rijkaard was een zeer gepassioneerd amateur-archeoloog en metaaldetectorist. Hij heeft de afgelopen jaren veel bijzondere vondsten gedaan die nu tentoongesteld worden in Museum Cultuurforum Aardenburg. Peter de Vrieze vertelt hoe hij soms tegen wil en dank werd meegezogen in de hobby van zijn vriend. Hij vertelde daar tegen mij veel over. Ik kwam als buren veel over de vloer bij elkaar. En daardoor, als ik daar bijvoorbeeld op 's avonds op een bepaald tijdstip kwam, dan had hij diezelfde dag bijvoorbeeld een paar vondsten gedaan. En dat was hij een beetje euforisch natuurlijk en dat vond hij prachtig. Ik zelf had er iets minder klik mee. In elk geval, hij wist dan ook vaak ook al aan te geven van dit is een kwartje of een dubbeltje of een stuiver uit het jaar stelletjes of lang geleden. In elk geval, het ging eerlijk gezegd bij mij vaak het ene oor in, het andere uit. Los daarvan, ik vond het altijd schitterend hoe die zich daarin kon vinden in die hobby. Wat misschien gewoon meer dan een hobby geworden is op het duur voor hem. En dat was leuk. Dat was leuk. Paul Blomme is de neef van Rob en hij stelde de tentoonstelling samen. Omdat ze er regelmatig samen op uitgingen, kent hij veel van de vondsten goed. De vitrines die hier nu staan, dat waren ook de vitrines die Rob in zijn huiskamer had staan. Dus die vitrines die heeft het museum kunnen overnemen. En daar zijn de vondsten dus in teruggelegd. Alleen bij Rob was het zo dat het echt bomvol lag met heel veel dingen door elkaar heen. Dus ik heb gewoon de moeite genomen om alles uit te zoeken, te sorteren en dan overal een tekst bij te maken en uit te zoeken hoe oud het is en zo. Dus nu is het iets netter gepresenteerd dan bij Rob. Maar in feite was dat niet zo moeilijk, nee. En het topstuk van de tentoonstelling? Ja, het vondst die daar staat, de crucifix, dat is een loodtinnen crucifix van de kruisiging van Jezus. En dat is een stuk, dus echt van loodtin, dat is sowieso al metaal, wat eigenlijk bijna nooit bewaard blijft. Maar het is natuurlijk ook heel fragiel loodtin, dus als je dat meestal vindt is het kapot of beschadigd. En deze die kwam er echt gewoon helemaal fraai en mooi uit. Dus dat is echt een topvondst, dat is echt heel erg museumwaardig. Rob deed, voordat hij op pad ging, onderzoek in archieven en bibliotheken. Daardoor wist hij de meest succesvolle plekken te vinden, al moest hij soms een boze boer wel even overtuigen met een verse kabeljauw. Rob die was een goede zoeker. Als hij iets deed, of het nou om vissen ging of zoeken met een metaaldetector, dan was Rob echt gewoon, die ging echt tot het uiterste. Maar alles vinden kun je niet. Ik zoek zelf ook al vanaf mijn 15e, dus dat is al meer dan 40 jaar. En je verbaast je steeds opnieuw wat er nog allemaal in de grond zit. Dus nee, Rob heeft gelukkig niet alles weggeplunderd.